Hallo iedereen, welkom in een nieuwe video. Deze video is specifiek bedoeld voor tweeling-vlammen-zielsconnecties die niet samen zijn, dus die nog niet in eenheid zijn, die dus ook geen harmonieuze relatie of connectie al hebben, maar waarbij dat er wel contact is. Dus dat wil zeggen dat je wel af en toe spreekt of misschien zie je elkaar af en toe, afhankelijk van waar je ergens staat in connectie. Of jij weet wie dat de ander is en de ander weet daarom dan niet per se wie dat jij voor elkaar betekent. Het kan misschien wel zijn dat het zo is, maar het is nog niet uitgesproken. Dus je gaat wel zien als je aangetrokken bent door de titel van de video, dan is dit ook omdat er hier voor jou een aantal boodschappen in zitten. Ik probeer hier die grote kaarten te schudden, want die willen niet altijd heel goed in elkaar. Dus deze zijn al geschud. Zo, dat is het. Zie. Dus we gaan eerst een kaart doen voor de connectie. Kijken wat daar mag meegegeven worden, waar jullie nu staan, wat dat belangrijk is. Het maakt niet uit wanneer je naar deze video kijkt. Dus als je op een jaar na deze datum of dat ik het opgenomen heb, kijk. Het maakt niet uit, dan is dat teken dat jij op dit moment in dit stuk, in dit fase, deze fase van de connectie zit. En dat is oké. Okay. Maar iedereen zit ook op een ander moment in zijn eigen groei. En dus in de connectie. Weet dat je de video moet en mag en het beste ook bekijkt, dus voor je eigen mannelijke en vrouwelijke energie. Want van daaruit ga je eigenlijk ook invloed uitoefenen op je connectie. Dus hoe meer je aan jezelf waart en hoe meer je die balans in jezelf brengt, hoe meer je dingen ook gaat gaan zien veranderen in je connectie. En dat is eigenlijk het grootste probleem waar de meeste mensen tegenaan lopen. Net omdat ze dat niet gewoon zijn. Zijn ze altijd maar gefocust op de anderen. Maar relaties moeten en mogen vanuit een andere template, vanuit andere wijsheid, vanuit andere energie gaan vormgegeven worden, veel meer op een natuurlijke manier. We zijn er natuurlijk niet gewoon, dus dat vraagt dat we in het onbekende springen met onze beide voeten vooruit en gaandeweg leren hoe dat is om te vliegen of te zwemmen of waar je ook terecht in komt. En daarvoor zijn deze video's bedoeld. Dus als je deze soort van content ja, leuk vindt of het jou vooruit helpt, laat het mij weten via de comments onderaan de video. Geef mij ook een likeje, zodat ik ook weet of dat dit inderdaad iets is wat je fijn vindt, zodat ik inderdaad meer mag gaan doen of niet. Dus op die manier kan ik jullie op de meest efficiënte manier van hulp, van dienst zijn. En ook omgekeerd ja, halen jullie daar het meest uit. Wacht, ik ga eens kijken. Oké, dat is voldoende. Voilà, we gaan hier de onderkant, Nine of Orbs en de Ace of Challenges. Ja. Dus wat ik hier onmiddellijk al zie en onmiddellijk ga meegeven, wat dat nu op dit moment belangrijk is, is dat je eigenlijk ook leert controle te krijgen over die piekergedachten. Dus wanneer dat je in communicatie bent, dan is het natuurlijk zo dat je veel sneller gaat getriggerd worden. Dat je veel sneller bewust gaat zijn rond angsten, rond schaduwen, omdat daar het een van de grootste doelen is van een dergelijke diepe zielsconnectie. Maar weet dat net het allemaal triggeren van al die grijze bollen die jouw gedachten en je schaduwen zijn, niet door ineen te duiken en ervan weg te doen en te doen alsof ze er niet zijn, maar net door jezelf te openen en ernaar te kijken en een nieuwe blik erop te krijgen, net dat gaat ervoor zorgen dat eigenlijk jouw nieuwe begin ook op emotioneel vlak, op liefdesvlak enzovoort gaat brengen. Dus dat is al een eerste boodschap die ik hier zie en hoor. Wanneer hebben we dan? Transition, Ascension en de Maan. Hoe duidelijker kan het nog zijn? Want zowel deze als deze gaan over eigenlijk het volledige ascensieproces, de bewustwording, het verdere ontwikkelen, het groeien. Al de schaduwkanten, want de maan gaat niet vanuit zichzelf gaan stralen. We zien alleen de maan omdat het licht van de zon erop schijnt.
Dus dat zijn de dingen waar dat er gebeurt. Liefde schijnt licht op de schaduwen, waar dat we altijd heel lang verstopt hebben en eigenlijk niet zagen of zelfs niet bewust van waren. En daar gaat Ascensie over, om eigenlijk meer en meer bewust te worden wie dat we zijn, waar dat we mee bezig zijn. En dat gaat ervoor zorgen dat je uit je oude zelf eigenlijk echt letterlijk kan opstijgen en in je nieuwe leven kan stappen. En dat is geen wat dat zowel voor jou als voor je tweeling eigenlijk op dit moment gaande is. Door de contact dat er is tussen jullie, dus door de communicatie dat er is, wordt constant de energie eigenlijk wat weer gestuurd tussen jullie beiden. En dat zorgt ervoor dat er natuurlijke dingen, codes uitgewisseld worden en dat er. Ik zie een haartje liggen en dan wordt koffie gedronken. Dat de lichtcodes worden uitgewisseld, worden geactiveerd in elkaar. En dat betekent dus ook dat je plots schaduwen gaat gaan zien, waar je tot voor geen eigenlijk daar niet bewust van was. En die als een onderdeel van jezelf gewoon. En je had misschien wel pijn, je had misschien wel verdriet, maar je kon niet. Je kon niet, hoe moet ik gaan zeggen, je kon er niet aan, je kon het niet, omdat je, net omdat je niet wist dat die er waren, kun je er ook niks mee doen. En dat is hetgeen wat er nu gebeurd is in jullie connectie. Dus door het contact dat er is, of wat dat nu veel is of niet, dat maakt niet uit. Zeker in het begin gaat de communicatie nog niet consistent zijn. En zelfs later, als je in union, in eenheid, zo zeg je bent, dan gaan er ook nog momenten zijn waarop dat je elkaar minder hoort, waarop dat contact iets minder is. Of waarin dat je voelt dat elk jullie eigen ruimte nodig heeft. En dat is belangrijk, dat zijn jullie nu aan het leren, om echt die soevereiniteit in jezelf te houden. En dus niet constant afhankelijk te zijn van de anderen, of constant die bevestiging en die erkenning te moeten ontvangen van anderen. Om te weten dat die andere er nog in zit, om te weten dat de andere jou nog graag ziet, om te weten hoe dat de andere überhaupt over jou denkt. Dan gaan we nog 8 kaarten leggen van het Quantum Tarot deck. Om te kijken welke extra boodschappen dat er nog zijn. Oké. Ik probeer ze iedere keer onmiddellijk goed te leggen, zodat jullie ze ook kunnen zien. Dan hebben we hier de King of the Queen liever. Zo'n beetje een beetje lager leggen. Hè. Voilà. De Queen, dan deze acht omgekeerd. Omdat heel normaal is. Als je dat video gisteren gezien hebt, ga je ook zien dat deze, de King of Cups, ook naar boven gekomen is. Maar hij lag hier in de eerste positie. De Queen. Dus hier 2 koninginnen. Ik zie al waar we heen gaan. En de Seven of Wands, maar dus ook weer omgekeerd. En wat zien we aan de onderkant? De onderkant is de Strength Card. Dus jullie zijn vooruit aan het werken, verder aan het werken, aan het groeien naar eenheid. De Strength Card is voor tweelingvlammen de kaart van eenheid, de kaart van union. Waarom? Kijk, je ziet niet alleen het eenheidsteken, maar eigenlijk ook de symbolisatie van mannelijke en vrouwelijke energie. Waarin dat de Leo de mannelijke energie is, meer verbonden met Mars, actie nemen. De figuur hier in dit geval, ben aan het kijken, ja, dat is ook een vrouw. En die staat eigenlijk symbool voor de vrouwelijke energie. Je gaat zien op andere tarotkaarten, is die mannelijke en vrouwelijke energie als man en als vrouw en een leeuw nog veel duidelijker. Dus dat is hetgeen waar jullie aan gaan werken, maar waarom zien jullie er nog niet? Omdat eigenlijk de mannelijke energie nog niet in zijn King of Pentacles energie zit. Dus de mannelijke energie is nog niet in staat om de connectie volledig in het fysieke, in de 3D te brengen. Waarom? Omdat die eigenlijk nog beïnvloed wordt door de systemen, door de dingen, de templates dat je kent, door de manier waarop hij denkt dat de relaties moeten gaan. Of met andere woorden, ook door de wonden die hij of zij ervaren heeft. Dus als ik spreek over hij, gaat het echt over de mannelijke energie in deze connectie. En dat kan dus goed betekenen dat het gaat over 2 vrouwen, het fysieke lichaam, 2 vrouwen of 2 mannen, dat kan ook. Maar je gaat merken dat die ene altijd meer de vrouwelijke energie belichaamt en de andere meer de mannelijke energie. Naarmate je verder in jullie connectie zit, ga je merken dat dat eigenlijk constant een wisselwerking is. En wanneer is dat? Dat is van het moment dat je zelf de eenheid aangebracht hebt, eigenlijk gecreëerd hebt in jezelf, waarin dat je eigen mannelijke en vrouwelijke energie in balans heeft gebracht.
dan ga je zien dat na een beetje later dat ook gebeurt bij je tweelingvlam, zeker als jij de vrouwelijke energie bent die nu kijkt. En dan later ga je die connectie, ga je die eenheid ook zien in je connectie, waarin dat je dan inderdaad veel meer gaat gaan nog spelen met die beide energieën. Maar wat zien we dus hier? De Ace of Swords. Ace of Swords, maar als die eigenlijk gewoon zou liggen, dan zou dat zeggen van een nieuw begin. In die zin, een nieuw begin in het spreken van je waarheid. Nu ligt die hier sowieso omgekeerd. En het gevoel dat ik daar ook bij krijg, is dat er eigenlijk tussen jullie, in jullie connectie, nog niet echt dingen uitgesproken zijn. Het is nog niet altijd helder wat dat, waar dat connectie heen gaat. Het kan bijvoorbeeld zijn dat een van beiden niet echt goed het concept van tweelingvlammen kent, of misschien zelfs totaal niet. Het kan zijn dat ze misschien er wel ooit van gehoord hebben, maar dat ze zichzelf nog niet, daarom nog niet volledig erkennen als een tweelingvlam. Dus er kan allerlei verschillende scenario's zijn. Dus pas het toe rond, op je eigen connectie, maar dit heeft dus te maken met het feit dat er nog niet alles helemaal duidelijk is. En dat is helemaal volkomen normaal, want dat is ook eigen aan heel dat, heel de tweelingvlamconnecties en diepe zielsconnecties, omdat ze bedoeld zijn om inderdaad ons in die groei te duwen, zodanig dat we meer gaan leren te vertrouwen op ons, hetgeen wat we voelen en niet zozeer op hetgeen wat we zien in de 3D. Dus dat we veel meer eerst dingen gaan leren creëren vanuit die 5D, vanuit die hogere energie en veel minder vanuit wat we zien. En daarom ligt ook de Four of Wands. De Four of Wands die altijd voor mij die ook dezelfde betekenis heeft als deze kaart. De eenheid. Eenheid tussen mannelijke en vrouwelijke energie en jezelf. Dat is de ene partner, de andere partner. En van zodra dat jij wonden in de vrouwelijke energie, monden in je eigen mannelijke energie geheeld hebt, is jouw tweelingvlam in staat via, zie, die wisselwerking hier, via die cirkels of walen of wat dat ook is, om die zelf ook te gaan, dus die lichtcodes, hè, zoals ik dat helemaal in het begin vertaald heb, die lichtcodes te gaan activeren en dat eigenlijk te gaan toepassen en te gaan leren. En hoe meer je dat doet, hoe meer dat je gaat zien dat er eigenlijk voor jezelf, in eerste instantie, dat je kleine successen gaat boeken. Je gaat door los te stappen, los te komen en het los te laten van het willen een duidelijke label wel opkleven op wat dat is, want daar gaat het uiteindelijk over. Ga je veel meer ook focussen op je eigen groei, hè, want daarom ligt je omgekeerd, op je eigen eenheid. En dan ga je stap voor stap ook merken dat het voor het werk dat je doet, dat je eigenlijk daar ook iedere keer voor beloond wordt. En dat gaat ervoor zorgen dat je niet meer je vol van, moet ik wel zeggen, vol met eigenlijk al je ballast en dat je overgestresseerd zit en ga je ook helder zien wat hij wel nog kan doen en wat hij niet meer mag doen. Dus het gaandeweg dat het pad loopt, gaat duidelijk worden hoe dat het werkt, wat dat wel werkt en wat dat niet werkt. En dat is hetgeen dat ik ook die, met de mensen die met mij samenwerken, tweelingen die met mij samenwerken en die wel leren over de connectie, dan sommige dingen kan ik hen ook niet uitleggen, kan ik hen niet leren. Ik kan een aantal tips en trucs meegeven, maar sommige dingen moet je gewoon doorheen gaan. Want het is net door de ervaringen door de emotie heen te gaan, dat je het kan healen en dat je eigenlijk daar succesvol aan de andere kant uit kan komen. En dat gaat ervoor zorgen, zeker voor de vrouwelijke energie, dat je meer en meer in haar eigen Queen of Pentacles kan stappen. Wat dat wil zeggen, dat je eigenlijk dan de meester wordt van je eigen leven, van je eigen wereld. Maar tegelijkertijd nog steeds vanuit die vrouwelijke energie, nog steeds vanuit die voedende en die zorgende energie. Dat gaat automatisch ook weer heel veel overvloed aantrekken. Ga je meer en meer ook leren dat je eigenlijk ook die mannelijke energie niet nodig hebt om je gelukkig, blij en vrij te voelen en je verlangens na te streven. En dat gaat ervoor zorgen dat waar dat nu die mannelijke energie nog niet die verbinding met zijn eigen emoties kan maken, want het is eerst de taak aan de vrouwelijke energie om dat te doen en dan nadien gaat de mannelijke energie leren om dat ook te gaan doen. En dan, op dat moment, gaat hij deze kaart niet meer zo verschijnen, maar gaat hij zo verschijnen. Want dan is de mannelijke energie in staat om vanuit zijn emoties, om ruimte te houden, om naar de vrouwelijke energie toe te stappen zonder haar overweldigend of te emotioneel te vinden. Of niet meer van het idee van emoties is een teken van zwakte. Nee. Hij gaat geleerd hebben dat emoties, dat dat een kwetsbaarheid, dat dat een kracht is. En dat hij eigenlijk in de connectie met zijn vrouwelijke energie ook op een veilige manier zich kwetsbaar kan openstaan en zijn emoties kan delen.
En dat gaat dan weer eigenlijk jou als vrouwelijke energie gaan voeden, waardoor dat je, excuseer, verder angsten gaan loslaten natuurlijk. Maar waardoor dat jij ook nog meer en meer die onafhankelijke vrouw gaat worden. En hoe onafhankelijker dat je gaat worden, hoe magnetischer dat wordt voor de mannelijke energie. Want net het helen van afhankelijkheid, net jouw dingen op jouw manier doen, voor jezelf blijven kiezen, jezelf op nummer 1 zetten en dan pas je tweelingplan, dat gaat ervoor zorgen dat je dingen vooruit gaat laten schuiven. Dus wat dat er ook gebeurt, wacht nooit op iemand anders. En ga ook lessen die op je pad komen niet uit de weg. Wacht ook niet om plannen te maken, omdat je denkt van, oké, maar ja, als hij of zij er dan is, dan ga ik misschien dit of dat niet kunnen. Kijk, wanneer hij keuzes maakt die goed voelen voor jou, dan gaan die automatisch ook goed voelen voor iedereen die betrokken is, en zeker al voor je tweelingvlam. Dus ook daar is super belangrijk om dicht bij jezelf te blijven, jezelf te prioritiseren, dus op de eerste plaats te zetten en altijd de dingen te gaan doen die goed voelen voor jou, die jouw hart vervullen, die eenheid in jezelf brengen en die eigenlijk jezelf als ziel constant maar verder blijven uitdagen en uitdagen. En dan ga je merken dat je eigenlijk ook geen conflicten meer gaat voelen, want de Seven of Wands heeft te maken ook met conflict, waar al je energie en je focus naartoe gaat. Maar wanneer je focus weghaalt van de connectie en weghaalt van je mannelijke energie, dan geef je de ruimte aan het universum en aan het goddelijke plan of het universele plan, die al eigenlijk al uitgetekend is voor jullie, om dat gewoon zich op een natuurlijke manier te laten gaan ontvouwen. En hoe mooi is dat niet wanneer je eigenlijk vanuit vertrouwen en vanuit kiezen voor jezelf en vanuit liefde voor jezelf verder jouw connectie kan laten vormgeven. Dat is super, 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 super krachtig. Dan zie je welke extra boodschappen dat we van de orakelkaarten nog krijgen. Dan ook nog een kaart van met de vlammen. Oh, we krijgen er twee. Smoke and Mirrors, maar omgekeerd. En Seeing Beyond. Normaal gezien ga ik orakelkaarten niet snel omgekeerd gebruiken, maar nu voel ik wel dat dat hier zo belangrijk is. Waarom? Omdat ze samenhangen. Nu in jouw connectie, dat is hetgeen dat je ook hier gezien hebt, is er nog heel veel dingen die niet duidelijk zijn. Je twijfelt misschien zelfs of dat iemand jouw tweelingvlam is of niet. En dan daarom is er nog veel te veel smoke, rook en veel te veel dingen onduidelijk. Maar laat je daar niet door leiden. En dat is hetgeen wat je gevraagd hebt. Verbind met je derde oog, verbind met je team, verbind met je ziel. En dan ga je weten. En dat is belangrijk om van daaruit dan weer verder te gaan. Het is belangrijk om voorbij de signalen van het 3D te gaan kijken, want dat is een van de belangrijkste lessen dat de vrouwelijke energie te leren heeft. Oeps, dat is er te veel. Yes, oké, ook twee, meer dan geluk. Het zal zijn wat nodig is. We krijgen één Serenity met aartsengels Shamiel en aartsengel Metatron met Mercy, genade dus. Dus wees niet zo streng voor jezelf. Verbind je zoveel mogelijk als dat je kan met de diamantenvlam. De diamantenvlam is de op één na hoogste energie, juist onder de bron. Dat is eigenlijk de bronenergie als het ware. En dus verbind je zo vaak mogelijk met de Metatron en zijn energie, dus de diamantenenergie. Maar vraag ook aan Samuel om je onderweg te helpen. Dat is ik hoor de pink, dus in het Nederlands is dat roze. Maar dat was nog een kleur. Pink, blue, diamond. Oké, dus je mocht ze eigenlijk combineren. Dus de pink, blue en de diamond. Dus roze, blauw en diamanten vlam. En dat heeft te maken met die waarheid hier, met die helderheid. Daarom is de blauwe vlam. Zie ook hier wat kleur dat hier naar boven komt. Dus dat zijn de kleuren die jullie mogen gebruiken in jullie connectie en voor jezelf. Nu, als je niet weet hoe je met de vlammen moet werken, dan kun je altijd ofwel mijn boek aanschaffen, de 96 vlammen. Daar leg ik al heel wat uit wat dat de vlammen zijn en op welke manier dat je met hen kan samenwerken. Of je kan via mijn website het traject Zelfrealisatie vanuit de hart gedragen bewustzijn. Dat is ook heel, heel, heel goed voor tweelingvlammen, omdat tweelingvlammen, jullie zijn ook universele vlammen natuurlijk. En doorheen dat traject die over 8, 9 weken loopt, dan ontvang je ook minstens 7 initiaties en leer je ook werken met de vlammen. Dus dat kan je ook daar doen, mocht je daartoe geroepen voelen.
Ik kan natuurlijk ook altijd één op één met mij samenwerken. Dan leer ik jullie natuurlijk ook werken met de Vlammer, of course. Dat zou nogal absurd zijn, hè? Mocht ik dat niet doen. Oké, dan zijn we aangekomen aan de kaarten van uw eigen deck. Voilà. Dan hebben we, dat is van het deck Terug naar Eenheid en Liefde, of Liefde en Eenheid. En die kan je ook zelf aanschaffen, ook via de linkjes hier onderaan de video. En die bevatten eigenlijk allemaal gechannelde boodschappen die je verder helpen en eigenlijk echt bedoeld zijn als een tool in jouw bewustwordingsproces. Je zag het niet komen, je verwachtte het niet, maar je voelt het in je hart. Het is die ene. Doe iets voor jezelf. Als je wacht, eindig je met niets. En dat is wat we daarnet ook gezegd hebben. Als je altijd maar blijft wachten op iemand anders, dan vind je jezelf het niet waard genoeg om voor te kiezen. En dus ga je tweelingvlam ook nooit voor jou kiezen. Dus dat is een hele belangrijke. Tweelingvlammen spiegelen alles van elkaar. En dat maakt het net zo pijnlijk. En dat zorgt ook voor die afscheidingen en separaties. Maar die zijn er ook bedoeld om vooruit te stappen. Beweeg vlot mee in nieuwe uitdagingen en kijk wat het je brengt. Ook hier weer net hetzelfde wat we al gezegd hebben. Blijf verder aan jezelf werken. Blijf investeren in jezelf. En dat gaat automatisch de vruchten hier in individueel succes gaat vruchten brengen, gaat zegeningen brengen. En gaat wel minder en minder ook die ballast nog verder mee sturen, meenemen of wat dan ook. Het grootste geschenk je jouzelf kan geven is vrijheid van de mening van anderen. Je hebt een leven te leven, leef het nu. En dat is een hele moeilijke, want heel veel mensen zitten daar nogal vast. Denken nog veel te veel. Wat gaan de anderen zeggen? Wat gaan de anderen denken? Wat vindt de ander daarover? En zeker wanneer het gaat over je tweelingvlamconnectie, zou ik zelfs aanraden om in het begin er enkel maar van over te spreken met mensen die zelf ook een tweelingvlam zijn en die zelf in het pad zijn. Of als je mensen kent die zelf een eenheid al zijn, die al heel wat werk gedaan hebben en die inderdaad al in dat hogere bewustzijn zitten. Dus die eigenlijk al een stuk geascendeerd zijn. Want anders ga je alleen maar nog meer ballast van anderen en onzekerheden en angsten van anderen op je schouders nemen, waardoor dat eigenlijk je het voor jezelf nog moeilijker maakt. Dit zijn de universele vlammen, deel 1. Ik heb er ook een deel 2, ik heb er ook een deel 1 van. En ook zij zijn eigenlijk hetzelfde boodschappen, bedoeld als tool voor je bewustwording. Kan je ook nog aanschaffen via dezelfde link. Mag ik zeggen? Ah ja. En zijn echt meer verbonden met de energieën. Dus op sommige kaarten, maar ik zie nu hier niet echt één, maar zijn echt verbonden ook met de energieën en de eigenschappen van en de frequentie van verschillende universele vlammen. Je logische verstand leert wat je ziel en hart reeds weet. En dat is geen daarom moet je ook die blauwe vlam gebruiken in combinatie met die roze. Omdat je dan loskomt uit je verstand, uit je hoofd en voel meer in je hart. En in je ziel, hart gaat dan zakken en luisteren naar je ziel. Laat het verleden waar het hoort. En ik denk niet dat ik dat moet zeggen waar het dat is, maar dat is dus in het verleden. Vertrouw het plan van het universum. En dat is zeker wanneer het gaat over je tweelingvlam. Als je tweelingvlam nu op dit moment als fysieke incarnatie ook in je leven is, dan is de bedoeling om samen te komen, sowieso. En wanneer dat gaat in de tweelingvlamconnectie, is het belangrijk om nooit niets persoonlijk te nemen. Want zeker in het begin, en zeker wanneer je nog in afscheiding en uit elkaar bent, dan is dat omdat je zowel jij als je tweelingvlam eigenlijk nog nodig werk moet doen. En dat er nog te veel schaduw in en dat is nog te veel ballast, hè, zoals je hier in deze kaart gezien hebt. Waar is die? Kijk, nog veel te veel zwaarden zitten eigenlijk in de weg om een harmonieuze relatie te hebben. En dus je wilt, daarvoor worden deze connecties ook beschermd door jouw team en door het universum, omdat anders jullie ballast elkaar nog veel te veel meer zouden kwetsen en pijn doen. En dat is niet de bedoeling, want onvoorwaardelijke liefde doet niet pijn. Het zijn onze schaduwen, onze pijnen die dat doen. Zo, ik hoop dat je iets aan gehad hebt, dat jou hier inzichten mocht brengen, dat je iets geleerd hebt over de tweelingvlamconnectie, want dat is de bedoeling natuurlijk. Wil je nog meer leren of wil je echt specifieke informatie rond jezelf, dan kan je ofwel een individuele tweelingreading reserveren, of je kan met mij samenwerken in een van de trajecten. Hè. Er is een individuele traject, er is een business traject, dus meer gericht voor mensen die zich als lichtwerker verder willen neerzetten. En dan het groepstraject, waar ik daarnet ook over sprak, die jou leert werken. Die niet alleen initiaties geeft, maar die ook jou leert werken met de vlammen.
Plus, als jij lichtwerker bent en je hebt ook een missie, dan mag je ook die content gebruiken om verder aan te leren aan jouw klanten dan later. Dus dat is zeker geen probleem. Dat is ook de reden waarom dat, dat allemaal op die manier werd opgezet. Trouwens, mensen die deelnemen of die trajecten en dergelijke aanschaffen, die kunnen ook affiliates worden. En die kunnen eigenlijk op die manier ook hun investering terugverdienen. Dus mocht je dat nog niet weten, dan is dat misschien ook wel leuk om dat alvast te weten. Zo, dat was het voor vandaag. Ik hoop van je morgen opnieuw te zien in een nieuwe video. Dan ga ik eens kijken hoe dat zit met de tweelingvlammen die wel aan een eenheid zijn. Of nee, misschien doe ik eerst tweelingvlammen en karmische relaties. Dat gaan we eerst doen. En dan gaan we kijken naar de tweelingvlammen die aan een eenheid zijn. Zo, dat was het voor vandaag. Ik zie je in de volgende. Dag!